een sneeuwwit beunhof nooit gedragen, geen enkele keer. 2 jaren oud, voor een meisje dat trouwt, haast voor niets, want ik hoef hem niet meer. Voor een prikkie, met sluier, nog nieuw in papier. Ik verloor al mijn hoop, daar een missie te koop, telefoon. Dankjewel. Dit was het laatste nummer. Ik ga jullie wel weer zien. Tot ziens allemaal. Hoi. Wie heeft er met bier gegooid? Oh jee. Jongens, tot zover dat optreden van Henk Wijngaard. Ja, dat is niet oké. Dat bier gooien, dat is niet oké. Nee, dat is echt niet oké.